gedaan, hè? Van Juri. Is toch heel bijzonder dit, hè? Of niet? Nou ja, het was een eikpunt, hè, de City als letters, maar het was ook een reclame voor hem eigenlijk, hè, voor het oude theater. Wat je met die letters zeggen? Ja, die bewaren we, hè. Dat wil ik net zeggen. Die gooi ik echt niet weg. Zeggen. Dat is uniek dit, toch? Of niet? Dat is de oudste bioscoop van Venlo, van Nederland ooit geweest. Alleen Venlo is gewoon te Ja, de beklepen. oudste Ook nog eens. Het is zonde, ja, dat het eraf gaat. Ja. Dus het is duidelijk dat die letters, hoewel het niet het oorspronkelijke ontwerp is, toch bij het gebouw hoort. Als het weg is, het is toch een stukje wezenlijk uiterlijk van de stad wat verdwijnt. Doodzonde. Dus u bewaart die letters echt? Ja, ja, zeker. Ja, jongens. Ogenblik. Jongens, want ik heb er al, deze zijn dus al af. Ja? En die heb ik al boven mooi schoongemaakt. En die gaan we dus gewoon in het gebouw gebruiken nou. Want u woont hier? Wij wonen hier anti-kraak. Oké. Ja, nou staan ze binnen. Ja. Dat is ook wel mooi toch? Want die hebben hoe lang buiten gehangen? Ik denk uit de jaren 60. Ja. Het waren allemaal stuk. En de generatoren zijn er ook al jaren vanaf. We hebben nog wel eens gedacht om ze op te knappen, maar dat was veel te duur. Dus dat hebben we niet gedaan. In 1907 is er ooit een bioscoop begonnen hier. En toen had je nog mobiele filmapparatuur, die werd hier toen naar binnen gesjouwd. Toen was er nog Proost van Kleef. En de familie Cabot is eigenlijk in die tijd begonnen met een van de eerste bioscopen van Nederland. Ja, en dat is 100 jaar geleden. En nu heeft een kleinzoon de nieuwe City Cinema op de Picardie is het, geloof ik, hè? Ja. Want als die hier binnenkomt, krijgt hij altijd nog emoties. Dan zou hij liefst morgen hier weer beginnen, maar dat is onmogelijk natuurlijk. Want deze bioscoop staat leeg, hè? Het is Het inmiddels... is al 15 jaar geen bioscoop meer. Dus nadat de bioscoop ontmanteld is het een theaterzaal geworden. U krijgt veel aanspraak toen die letters weggehaald werden. Ja, ja, dat sowieso. Mensen vinden het jammer dat ze weg zijn. Maar ik vind het niet jammer, ze zijn niet weg, ze staan gewoon binnen. Dat Maar vind ik, de hamvraag is, wat gebeurt ermee? we gaan ze decoreren hier in het gebouw nu. En misschien dat we een setje aan Joep geven. De kleinzoon van... Van de familie Cabot, die nu de City in de Picardie draait.